Het is dan Xavier, de vakantietijd breekt on en je bent wend van u om elke week een journaal te krijgen. Nou, een paar weken net, wij komen met samenvattingen, hè? Ja, want ik denk dat de meesten net naar heuk en wat er al passeerd is. En de komende weken moeten we dat zien laten willen. En dan kniepen doen we er even tussenuit. Dus wie ga ik even vakantie? Nou, wil het dus lekker smijtje? Ja, Willem, hey, lekker iedereen. Lekker weer. Mijn naam is Paul Eiking en ik ben werkzaam als omgevingsmanager bij Combinatie Nijdam. Een omgevingsmanager die zorgt ervoor dat wij alle benodigde toestemmingen en vergunningen nodig hebben om alle werkzaamheden te kunnen doen. Dat is mijn eerste taak. En als we dan al die toestemmingen hebben, dan zorg ik ervoor dat ook de omgeving weet wat we aan het doen zijn. Dus wanneer gaan we aan de slag, wat gaan we doen, hoe ziet globaal de planning eruit. En als er, laten we zeggen, straten afgesloten moeten worden, dat mensen weten van wanneer het is en wanneer ze er weer overheen kunnen. Nou, aanvankelijk waren mensen denk ik best wel sceptisch over het hele project. Maar ik denk gaandeweg zien ze toch ook de meerwaarde. En ik moet zeggen dat ik loop veel buiten rond. En dat is ook het voordeel als je, laten we zeggen, bewonersbrieven verspreidt. Dat je mensen spreekt. En dan zijn mensen er ook wel enthousiast. Ze zien ook de meerwaarde en dat er ook zorgvuldig gewerkt wordt. Dat er ook een mooi project voor terugkomt. Dat er ook aandacht is voor natuur. Dus mensen zien ook wel, ik krijg echt positieve reacties op het hele werk. We staan hier op het stukje van de centrale as tussen de Hillemaweg en de Zomerweg. En we staan hier nu bij een zogenaamde faunapassage. En dat is een passage die het mogelijk maakt dat beschermde diersoorten de weg kunnen passeren. Dus de centrale as snijdt als het ware door het gebied heen. Maar door dit soort voorzieningen te maken kunnen toch beschermde diersoorten van de ene kant naar de andere kant. En dat is met name bij deze situatie heel bijzonder, want hier praat je over een verbinding tussen twee zogenaamde pingo-ruïnes. En wat hier zit is bijvoorbeeld de zwaar beschermde waterspitsmuis. Om die populatie in stand te houden is er een kunstwerk gebouwd die het mogelijk maakt dat de beestjes van de ene kant naar de andere kant, dat die wateren in verbinding staan, waardoor die populatie in stand kan blijven. Nou neem ik aan dat de waterspitsmuis niet de enige muis is die hier gebruik van gaat maken. Nee, dat klopt. Dat zijn ook allerlei andere kleine zoogdieren die hier gebruik van maken. Daarom is er ook een zogenaamde droge loopstrook en een natte strook, zoals we dat hier noemen, een natte zone. En beide diersoorten kunnen dan daarvan gebruik maken. De mensen zien al een heleboel wat er hier in de omgeving gebeurt. Wat voor vragen leven er nog bij de mensen? Nou, wat je bijvoorbeeld merkt is bij de bouw van de onderdoorgangen onder de centrale as door. Daar gaan wij tijdelijk altijd grondwater onttrekken. En mensen zijn dan ook benieuwd naar van, ja, wat betekent dat voor mijn object? Dus vandaar dat wij ook voorzorgsmaatregelen nemen bij de woningen. En mensen informeren over wat we gaan doen zijn en waarom het grondwater onttrokken moet worden en waar het voor bedoeld is. En wat je nu ziet, we gaan nu langzamerhand richting de zomer, richting, laten we zeggen, oplevering van een aantal onderdelen van de centrale as. Dat mensen ook willen weten van, nou, hoe gaat het gebied er nou straks uitzien? Qua inrichting, we zijn nu volop bezig met het park bij Burgum. En het gebied rondom de ijsbaan. Nou, daar komt binnenkort ook een informatieavond over. En dan laten we zien hoe gaat het worden en hoe gaan we het aanpakken qua werkzaamheden. Jan en Jekka steeds. Oké. Hartstikke mooi. Goeiedag. Goeiedag. Jan Veenstra. Jan Veenstra. Jan Kooistra. Mooi dat we hier binnen. Wij zijn in 1989 aan de huis, mijn huisverkeer begonnen, aan de Boeterwei. En in 1990 hebben we het eerste stukje grond gekocht in de Westerijn. En in 1999 hebben we plan maken om bij Groenrijk te gaan. Nou, dat slagen vrij snel met de organisatie en ze willen dus er graag bij gaan. Dat in maart 2000 ben we begonnen te bouwen. En 24 oktober 2000 ben we hier gegaan als Groenrijk 1 januari 2015 ben we als tuin verder gegaan. Dat is onze eigen organisatie. We werken hier op het moment met 3 vennoten. En we hebben hier in de Westerijn hebben we een man 15. En dan hebben we in Ljouwtek nog een vestiging. Daar werkt mijn zoon. En daar werk ik nog een mannesalve. Ja, ga je er wel eens hoe in zitten hoe het aan komt met de centrale as? Ja, want je hier natuurlijk in 2003, toen de turborotonde online is, toen zie je hier een kite vol met mensen van
gemeente en de provincie en toen waren de turborotonde opleveren. En toen zeiden ze van, nog eens gefeliciteerd, je had het eerste gedeelte van de centrale as is nou klaar, dus je bent klaar voor de toekomst. Nou, en in 2005 ben de plannen al hier wijzigen. Toen is het eigenlijk van 2 baansdik naar 4 baansdik. De ontsluiting, dat baarde dus toen wel echt zwargen. En daar werd ik net eerst goed in verzoenen. Dus wij hebben, nou, ik denk wel een 25 keer bij het projectbureau geweest om te praten over ontsluiting en dat soort dingen. En uiteindelijk ja, had het hier tot resulteerd, zeg maar. Ben je nou een beetje tevreden hoe de dik er nou heen komt te lezen? Nou, als je de dik wordt natuurlijk prachtig mooi inpast in het landschap. En dat vind ik toch echt wel een compliment waard. En de natuur maakt zich natuurlijk weer ontwikkelen. Wij door de rekken bijdragen als eigen bedrijf. Je wie op de zijkant van het bedrijf weer al wat kapt. Daar hebben we nou in de winter daar ongeveer 2.500 jamkes weer aanplanten. Heel divers. Dat er ook bijen op vleugen vogeltjes. Wij hebben hier aan de voorkant dat stukje dik wat afwaardeerd wordt richting de rotonde. Dat hebben wij erbij gekocht van de gemeente. Nou, ik hoop je toch dat de gemeente daar ook wat meewerking aan verlenen wil. Dat we daar een paar eye-catchers zetten kunnen. Dat je dus eigenlijk al op een grote afstand zorgen van, nou daar zit tuin. Ja. Dus de mensen weer nou op een rotonde. Zijn dus bedrijf. En ze kunnen de trontje pakken. En slaan na en ze weer een bedrijf. Als ze nou zeg maar de tennishal voorbij rijden of de afslag richting Veenwouden, ja, dan is pas de volgende afslag bij Hudde Griep. Ja, en wil men dan nog weer omrijden. Ik werk bij Landschapsbeheer als projectleider. Dat betekent dat ik een aantal mensen aanstuur af en toe en voor de rest heel veel dingen zelf organiseer. En bij de centrale as zijn we vooral betrokken bij de gebiedsontwikkeling. Rondom het tracé van de nieuwe weg is een gebied aangewezen, of bepaald eigenlijk, waarin gewerkt wordt aan een plus op dat gebied. En wij staan vooral aan de lat voor de landschappelijke kwaliteit. We kijken naar het landschap, van hoe zorgen we dat de landschapsstructuur blijft bestaan en verbeterd kan worden. Dus dan zitten we heel concreet in de hopovers met vleermuizen en zo. En we zorgen ervoor op singelniveau, zeg maar, waar we nu ook bij staan, dat die singels er zo goed mogelijk weer uitzien door ze bijvoorbeeld op te knappen. Of soms ook door niks te doen. We staan hier op het bedrijf van de familie Taluin. Dat is een bedrijf wat niet in een kavelruil betrokken is, maar nadrukkelijk wel in de gebiedsontwikkeling meedoet, omdat ze er ook in liggen. En hier hebben we afgelopen winter een aantal singels opgeknapt. Bijvoorbeeld bij de singel waar we nu bij staan, die is opgesnoeid. En de singel aan de andere kant, die is helemaal afgezet. Dat betekent niet dat de bomen gerooid zijn, maar juist dat ze afgezaagd zijn, zodat ze weer opnieuw uit kunnen lopen. En dat is een van de dingen die heel erg bij dit gebied hoort. Dat je 1 keer in de 20, 30 jaar de bomen afzaagt. Niet allemaal, een paar laat je staan, maar afzaagt, zodat ze weer opnieuw uit kunnen lopen. Zodat je ook de structuur fijn houdt. Anders krijg je op een gegeven moment hele hoge bomen en dan ben je je diversiteit weer kwijt. In hoeverre bewaak je de kwaliteit van het landschap bij de centrale as? Nou ja, we zijn degene die altijd roepen dat het landschap zo belangrijk is. Dat is onze rol. En dat doen we vanuit het landschap. Dus je zegt van nou, op de ene plek is het heel belangrijk dat er veel singels staan. Op de andere plek heb je een overgang naar het open gebied. En daar is ruimte voor wat minder singels. En een boer moet ook kunnen blijven boeren. Dus het is een balans vinden tussen de natuur, het landschap en de agrarische activiteiten die er zijn. Ja, je zijn krijgt al wij roepen dat het landschap altijd zo wichtig is. Nou ben er een heel soort mensen die kritiek hebben op een centrale as. Die zeggen de Nijdijk zo'n omslag wezen op een natuur. Hoe zorg je dit zin hoor? Nou ja, natuur is onderdeel van het landschap. Dus je hebt zeg maar echt harde natuur, waar het over beestjes en plantjes gaat. En je hebt landschap. En landschap, dat gaat vooral over kwaliteit. Kijk, door de centrale as zijn er verbindingen en structuren die doorsneden worden. Maar doordat we er in alle processen, zowel in de gebiedsontwikkeling als in de kavelruil bovenop zitten, kunnen we er wel voor zorgen dat die verbindingen weer hersteld worden. En dat het op een zo goed mogelijke manier gebeurt. Kijk, natuurlijk, het is niet leuk dat er een weg dwars door een nationaal landschap heen komt. Wat ook nog het meest fijnmazig is van West-Europa. Maar als je dat op een goede manier doet, is er zeker winst te behalen. 1 oktober dan is een van de openingsevenementen, dan is vooruit maar de handel. Wat zul je hem als landschapsbeheer dan doen? Nou, we gaan dan niet op deze plek staan, maar op een andere plek is het idee. En dan willen we mensen laten zien wat we doen aan het landschap.
En ook mensen meenemen het landschap in. Vanaf de as ook even de blik naar buiten toe van wat is er nou in het landschap precies gebeurd. Die mooie jongen. Mooie Friesland. Mooi jongen. We hebben hier wel goed weer zo naar de ballenbak. Ja, maar hier is hier van ja, Hoe weer Vestbeek? Willem Kooistra. Vestbeek. Eerst doe je verder helpen, want we zien jou van de ballenbak, maar vallen meer dat heel Ballenbak, dan ben je een beetje verdwaald. Dan ben je in het dierenpark van Science Vertier. Je maakt een dierenpark. Ja. Science Vertier, dat is een speelpark en sinds 4 jaar een dierenpark erbij. En daar ben we in 98 mee begonnen. En ja, het was een idee van ons Heid. Hij zegt de kans om in de eerste instantie oordekte speelplaats te beginnen. Dus mem die wie juf en die zegt vaak met schoolreisjes dat het heel waar zal hinkelijk wie. Hij dacht dit maar alles. Het maakt ons en ja, toen kwam er een watersplak, maar nou is er echt meer. Ja, inderdaad, watersplak en eigenlijk elke keer ben we teruggegroeid. En nu ben we een heel grote boete door watersteun, we gaan een groot verkeerssteun erbij en we gaan een dierenpark gaan we direct bij. Ja, dat dierenpark, is er wat meer over vertellen? Van waar is dat? Wat zullen we daar? Ja, dat dierenpark dat had eigenlijk een dubbele functie. We hadden dijbesteding voor mensen met een beperking. En we hadden dat mensen gewoon roeren in kunnen, steeds maar krijg voor de klanten die direct in het speelpark komen. Ja, daar hebben we heel veel verschillende soorten dieren hebben we daar, die het meest niet zien kennen. De grootste is de kameel en de struisvogel hebben we daar. Maar we hebben lietsere dieren als stokstaartjes, knien, geitjes. En het is heel belangrijk dat de meesten dicht bij de beesten komen kennen. Hoeveel bezoekers heimers per hier? Nou, de aanroende jaren hebben wij een 34.000 bezoekers per jaar en het lijkt dit hier dat we richting de 40.000 gaan. 40.000 bezoekers, dan heb je natuurlijk wel wat spektakel nodig. Wat voor attracties ben je zo al? Nou, ik neem ze straks al het verkeerspark. Dat is wel een van de grootste attracties. We hebben een hele mooie apenkooi met echt een fantastische uitbreiding. Dat, eigenlijk ben je met het spookhuis. Het is een apenkooi in het donker. Ja, wat hebben we meer? We gaan boterbaan, monorail, heel veel verschillende soorten klimrekken, springkasters vanzelfs kan dat ontbreken, midgetgolf, echt van alles. Juf Janneke, wat vind je ervan? Nou, wij vinden het heel mooi. We gaan er graag in, omdat het binnenbootje is, buitenbootje. Er is een beestentuin bij komen en ben je gewoon ruimte genoeg. Voor kleuters is het gewoon perfect. Je kunt binnenbootje en buitenbootje, nou ja, is het meer waar, zoals van de week dan kun je dus gewoon binnenbootje en dan heb je toch een heel leuk squalreisje. Ja, van welke squallen ben je? Waar kom je hem bij? Van de Roerganger op het Jereveen. Hier al uit het Jereveen naar Science Vertier. Ja, nou, zo'n vier is dat net. Dat valt best wel mooi. En als dat in een dik is, dan is het helemaal binnen een hele uur. Dus dan is het helemaal niet meer vier. En de ben vindt in de bus ook heel leuk. En ja, dit is gewoon voor u een hele mooie locatie om heen te gaan. Omdat hier alles is wat wij eigenlijk hebben willen. Dus dan is het perfect. Wat maakt het hem nou zo bijzonder als Science Vertier? Ik denk dat het bijzonder aan ons is dat wij altijd bij uzelf blijven binnen. En onze identiteit is echt van ben met het bootje. En dat maakt ze zelf doen. We hebben geen computers waar ze achterstappen kunnen. Dat kan bij een thuis wat doen. Ben je zelf bootje. En dan bieden wij heel veel dingen aan wat ze hun fantasie bijvoorbeeld in kwijt kunnen. In combinatie met lekker bewegen. Ja, dat is echt Science Vertier. Nou, ben je hem actief in het gebied waar de centrale as leidt. Ja, wat voor invloed had dat op Science Vertier? Ja, wij zien het echt als een fantastische kans. Wat ik wel van oren meesten heb van ja, Boppen de dik tussen Drachten en Leeuwarden komen we net als ze van 4 voortkomen. Nou is er een hele goede dik in daar. Ik denk echt dat meesten, ik zei dat ze 20 minuten voor oor om te rijden, ja, dan ga je gewoon een vierde bereik. Op 1 oktober is er natuurlijk nog het evenement Fruit met de Handel. Je neemt het hele park mee? Ja, het hele park gaat er net af zelfs. Nou, zonder gekheid, wij gaan met wat verkeersparkauto's heen. Is dan natuurlijk niks mooier dat in hun eigen verkeersparkauto over de echte centrale as rijden kennen. Wij gaan met wat beestjes naar daar. Wij presenteren uw zorgboerderij daar. Ja, het wordt hartstikke mooi daar. Zo zijn we weer aan het einde gekomen van deze samenvatting. We hopen dat je daar ook weer van genoten hebt. En Willem en ik, die gaan hier eigenlijk allebei de nooien. Ja, en tussen haakjes, 23 of 24 augustus? 27 augustus ben we wel. 26 augustus hebben wij nieuwe filmpjes van je. Ons